Hallo, ik ben Muisje, Pipilipipilo. Ik ken een heel leuk liedje en dat gaat ongeveer zo. Pirili, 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 po. Pirili, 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 nadat Waffeli Blaffeli de hele middag zijn staart achterna gezeten had, was hij toch wel een beetje moe geworden. Daarom besloot Waffeli Blaffeli even een dutje te doen. Een dutje is trouwens hetzelfde als een tukje doen of een uiltje knappen. Waar die uitdrukking nou vandaan komt, een uiltje knappen, dat mag Joost weten. Nog zo'n uitdrukking trouwens. Dat mag Joost weten, waarvan niemand weet waar die vandaan komt. Waffeli Blaffeli was nog maar net naar Dromeland vertrokken, of daar kwamen Pirili Pipilo en Poerili Poepili aanzetten. Kijk uit, zei Poerili Poepili, toen hij Waffeli Blaffeli daar zo zag liggen. Die doet mij niks, zei Pirili Pipilo. Kijk jij er maar uit, zei Poerili Poepili. Ach wat, zei Pirili Pipilo. Honden zijn stomme beesten die niks anders doen dan de hele dag hun staart achterna zitten. Kijk jij nou maar uit, zei Poerili Poepili. Maar het was al te laat. Waffeli Blaffeli was wakker geworden en met één hap had hij Pirili Pipilo met huid en haar naar binnen gewerkt. En zo zie je maar weer dat je nooit slapende honden moet wakker maken.